Meer landbouw in Zeeuws-Vlaanderen bepleit oud-minister. Het is dinsdag 17 december. Dit is Zeeland Nu. Goede landbouwgrond moet intensief gebruikt worden. Het is oorlog in Brouwershaven. Eventjes. En hij werd te dik, dus Hogerland ging weer fietsen. Dag dames en heren. De beste stukken landbouwgrond die er zijn in Nederland moeten intensief gebruikt worden. Zeeuws-Vlaanderen is daar geschikt voor. Dat is het pleidooi van oud-minister van Landbouw Kees Veerman. Dus landbouw niet samen laten gaan met natuur bijvoorbeeld. Goede landbouwgrond is voor landbouw. Gebruik het dan ook zo, aldus Veerman. Het idee van Veerman is dat de Nederlandse overheid de landbouw moet concentreren in aaneengeschakelde gebieden. Daarbij wordt gedacht aan de meest vruchtbare kleigronden die er zijn. Er zijn natuurlijk gronden in Zeeland, die liggen er meteen voor de hand. Zeeuws-Vlaanderen, maar ook Walcheren en natuurlijk Zuid-Beveland, Schouwen. Heel die band van goede Zeeuwse klei, daar moeten we trots op zijn en daar kunnen we produceren. Veerman noemt dus ook Zeeuws-Vlaanderen, de plek waar juist grond wordt opgeofferd aan de natuur. De Hedwiggepolder is een afspraak tussen staten geweest, hè? In dit geval Vlaanderen en Nederland, om de haven van Antwerpen bevaarbaar te houden. Ik treed niet in de vraag hoe dat of dat allemaal juist is. Er lag een compromis. Er was een afspraak tussen die staten. Daar heb ik samen met Carla Pijs mijn handtekening onder gezet. En daar ben ik het nog steeds mee eens. En waterdune evenzeer. Ik bedoel, er zijn in de samenleving andere prioriteiten voor sommige gebieden. En dat geeft ook werkgelegenheid. Maar wat ik beweer is, je moet boeren duidelijk maken waar het wel kan en waar het niet meer kan. Als oud-minister van Landbouw bekijkt hij met afstand wat er gebeurt met het boerenprotest in het land. Een echte oplossing voor het boerenprobleem heeft hij dan ook niet. Het is altijd zaak om te proberen te de-escaleren. Altijd proberen om weer redelijk met elkaar te praten. En ik begrijp wel dat de nood hoog is en dat er emoties spelen. Maar uiteindelijk moet je midden tussen die boeren gaan staan. Rollende tanks, kermende gewonden en marcherende soldaten. Het was vandaag even oorlog in Brouwershaven. Het stadje is het decor van de film over de Slag om de Schelde. Een megaproductie met een budget van 14 miljoen euro. Kende u het verhaal De Slag om de Schelde? Nee. En dat was nou juist een goede reden om hem te gaan verfilmen. Want je zoekt, als je een speelfilm maakt, altijd naar onderwerpen die nog niet gemaakt zijn. En de Slag om de Schelde was typisch zo'n voorbeeld. Er waren vandaag zo'n 70 figuranten aanwezig op de set en die kwamen uit heel het land. Op Facebook stond een oproep en daar heb ik op gereageerd. En ik heb altijd wel iets met Tweede Wereldoorlog. En ja, wat is mooier dan dit. Ja. Heb je ook iets met acteren? Nee, helemaal niks. Nee, totaal niet. Nee. Dus je gaat er ook niet vanuit dat dit je grote doorbraak wordt? Wie weet, misschien, kans. Ken je het verhaal, De Slag om de Schelde? Ik kende wel iets het verhaal, maar de laatste tijd, omdat ik die rol toegewezen heb gekregen, ben ik me er meer in gaan verdiepen. Door videospelletjes ben ik natuurlijk hierbij toegekomen en ik zag advertentie. Vorige keer ook al meegedaan met een andere filmdocumentaire. Dus ja, nu op deze mooie dag leek me een perfecte mogelijkheid. Wat speel je? Ja, nu modderige Canadees. En morgen wordt het waarschijnlijk als een Duitser. Wat is er zo leuk aan om figurant te zijn in een film? Sowieso het verhaal waar het om gaat. En ik vind vrijheid iets heel belangrijks. En daarom vind ik het des te mooier om hierin mee te spelen. De Slag om de Schelde speelt een centrale rol in de film. Maar het blijft fictie. Het is niet biografisch, want dan wordt het bijna een documentaire. Het is fictie, maar we zorgen dat eigenlijk alles klopt. Nu zullen er altijd mensen zijn die een brief schrijven en die zeggen dat petje klopte niet. Of dat embleem. Maar het zou me verbazen. We gaan niet over één nacht ijs. We hebben mensen van Defensie, we hebben mensen die van het leger. We hebben op alle mogelijke manieren doen wij ons best om de waarheid zoveel mogelijk na te bootsen. Dat geldt ook voor de Sloedam, die we in Litouwen hebben opgenomen. Want die kunnen we hier natuurlijk niet filmen. Die ziet er eigenlijk precies zo uit als toen. Precies zo is natuurlijk betrekkelijk, want het is natuurlijk niet de Sloedam. Maar hij gaat er wel heel erg op lijken. Cut, let's do that again. Thank you. En op de set in Brouwershaven is ook verslaggever Erik Holm. Ja, Erik, welke scènes zijn er nou vandaag opgenomen?
Nou, vanochtend vond de scène plaats van de soldaten die de opmars maakten richting de Sloedam. En vanmiddag juist het tegenovergestelde, het terugtrekken vanaf de Sloedam. Waar veel soldaten bij zijn gesneuveld en ook vele gewonden vielen. En die gewonden die werden opgevangen in een nabijgelegen boerderij hier in Brouwershaven. Natuurlijk niet bij de Sloedam, want hier vonden vandaag de opnames plaats. Ja, en die opnames zijn dus nog in volle gang. Wanneer is dat klaar? En belangrijker nog, wanneer is die film dan te zien? Nou, de opnames gepland 20 februari, dan is de laatste opname. En dan is het zo dat 28 november de film in première gaat. Overal in Nederland, maar ook zeer zeker in Zeeland. Dankjewel, Erik. De Zeeuwse economie blijft wel groeien volgend jaar, maar het is erg magertjes. 1% om precies te zijn. Dat is de voorspelling die ING doet vandaag. De Zeeuwse economie staat daarmee in de onderste regionen van Nederland. De stagnatie zit volgens de Zeeuws-Brabantse werkgeversvereniging voornamelijk in de bouw en de industrie. En ook is er een groot tekort op de arbeidsmarkt met 6000 openstaande vacatures. En de verwachting is dat de Brexit de Zeeuwse economie bovengemiddeld zwaar raakt. Tolen krijgt een kudde Europese bisons. De wisenten komen te grazen in de slikken van de Heem bij Sint-Philipsland. Het is de bedoeling dat er 7 bisons in het natuurgebied gaan grazen. Nu lopen daar al zo'n 45 koninkpaarden en sinds kort ook 6 rode geuzen. In de loop van volgend jaar worden de bisons in het gebied vrijgelaten. Drie jaar geleden stopte Johnny Hogerland met wielrennen. Hij verkocht zijn huis op Zuid-Beveland en emigreerde naar Oostenrijk met vrouw en kinderen. Een nieuw leven. Maar begin dit jaar stapte hij weer op de fiets en werd dat fietsvirus weer wakker. Zondag stond de 37-jarige Hogerland aan de start bij het EK Beach Race in het Franse Duinkerke. Het is een beetje een reunie voor Hogerland. Veel renners die hij jaren niet heeft gezien, komt hij weer tegen bij de beach races. Ja, ik ben al 3 weken in Nederland. Of in Zeeland eigenlijk. En dat is fijn. Het is fijn om weer eens in Zeeland te zijn en geniet ervan. En wat leuke wedstrijdjes rijden, prima zo. 2 jaar geleden kocht hij samen met zijn vrouw een pension in het Oostenrijkse Carinthië. Er brak een tijd aan zonder fiets. 1,5 jaar keihard gewerkt om alles op te bouwen. Niet gefietst, was ook niet belangrijk. Maar ja, toen ik 85 kilo was, dacht ik van ja, dit wil ik ook niet. Dus toen ben ik weer rustig begonnen en dan als ik eenmaal bezig ben, dan blijf je toch heel fanatiek. En dan wil je toch weer, geef je toch weer gas en dan, ja, dat verlies je waarschijnlijk nooit. En zo kwam het idee van het rijden van het snelgroeiende wieleronderdeel Beach Races. Meteen won hij 2 wedstrijden tussen de ervaren renners. Het hoeft voor mij niet meer, het is hobby en of ik nou derde word of 10e, morgen ga ik terug naar Oostenrijk en leef ik verder. Maar wanneer dan het startschot klinkt, is Hogerland er als de kippen bij om te knokken voor een plekje voorin. Hij heeft pech in de beginfase. Door een valpartij belandt hij in groep 3 en moet hij knokken om weer voorin te komen. Dat lukt, maar kan hij nog podium rijden? Nee. Het is uiteindelijk zijn oud-ploeggenoot Ivar Slik die wint. Voor de Belgisch kampioen Timothy Dupont en Rick van Breda. En hier wordt uiteindelijk Hogerland nog 4e. En dan komt de winnaarsmentaliteit na de finish toch weer boven. Smaakt dit toch stiekem niet naar meer? Doel heb ik niet echt. Ik wil gewoon fit blijven. Af en toe van die wedstrijden rijden vind ik leuk. Combineren met familie en vrienden bezoeken in Nederland. Dus dat is prima zo. Inmiddels zit hij weer in Oostenrijk. Maar in februari komt hij toch nog een weekendje terug voor het Nederlands kampioenschap. Het was een hele zachte dag qua temperatuur. In Westdorpen werd het zelfs 15 graden. Vanmiddag zagen we af en toe een zonnetje, maar het bleef voornamelijk bewolkt. Vanavond is er ook nog kans op regen. Morgen is het dan droog, met flinke zonnige perioden. Er staat weinig wind en die temperaturen die dalen weer. Zometeen JESC, Young Society Energy Challenge. Jongeren op zoek naar oorzaken van de klimaatproblemen en naar mogelijke oplossingen. Oké, nou, ik moest vandaag in de sloot gaan lopen.
Ik dacht, ik trek maar een waadpak aan, het zal wel erg nat zijn, maar dat is helemaal niet nodig, want de hele sloot staat droog. Hey Wieke, gaat het goed? Ja, oh, kom maar. Ja, dat is nu. En daarna Jules met het weer. Daarna Onderweg, een nieuw programma deze laatste weken van het jaar. Ontmoetingen met Zeeuwen die onderweg zijn. Een hele fijne avond.